welkom bij deze nieuwe video. Vandaag wil ik je gaan laten zien hoe je tags kan gebruiken in een flow. Ik heb hier een flow voor jullie klaargezet en aan de hand van daarvan ga ik het jullie uitleggen. In de als-kolom, daar zien we een energiekaart van een Vibaro tussenstekker. En dat is de kaart de energie is veranderd. En in die kaart zie je hier een tagje met een eentje. Dat betekent dat er voor deze kaart een tag beschikbaar is, die we kunnen gaan gebruiken in de rest van de flow. In de N-kolom zien we een logica kaart. In die logica kaart zien we hier een vakje met een vraagteken. Dat is het vakje waar de tag moet komen. Als we nou even op die kaart tikken, dan zien we hier rechtsboven in het beeld zien we weer dat vakje met dat vraagtekentje. Als je daarop klikt, dan krijg je alle teksten zien die je kan gebruiken. Dan zie je hier ook energie staan. Er staat in this flow energie. Dat is dat tekstje wat hier bij de als-kolom staat. Dat is dit tekstje. Als je daarop klikt, dan zie je hem in de end-kolom in de kaart verschijnen. En dan kunnen we bij tekst nog een waarde opgeven. En dan zeg ik bijvoorbeeld 38. Dus nu zal die bij precies 38 watt zal die een, in dit geval een melding gaan sturen. Ik heb hier in de dan-kolom heb ik een mobielkaart neergezet. Stuur een bericht naar dan in dit geval mezelf. Boven het tekstvak zie je hier een tagje staan. Daar kan je op tikken of klikken. En dan krijg je weer alle teksten zien. Nou wil ik graag weten wat de datum is dat hij het berichtje stuurt. Klik ik nog een keer op het tagje, dan zeg ik wil ook graag de tijd weten wanneer hij het stuurt. En als ik dan nog een keer op het tagje klik, dan wil ik ook het wattage weten. En dan kan ik vervolgens ook nog een tekst achter tikken. Vaatwasser is klaar. En nu heb ik een flow gemaakt dat als de energie van de vaatwasser verandert, de energie is precies 38 watt, dan zal hij mij een berichtje sturen met de datum, de tijd en het wattage van de vaatwasser. Zo gebruik je tags in een flow. Mocht je nog vragen hebben, laat ze even hierachter in de comments. En dan zie ik jullie graag weer bij een nieuwe video.